en toe naar je weekend. Welcome to the village. Intussen een begrip, net alleen in Friesland, maar ook in de rest van Nederland. En natuurlijk, we gaan nog een weekend beginnen. Ik denk dat het heeg tijd om even met Koen te praten, want die zit natuurlijk vanaf het begin al in de organisatie. Nou nog relaxed en de zenuwen beginnen te komen? Of best inmiddels Safir denkt, nou, we hadden al hier wel onder controle, Koen? Nou, de zenuwen beginnen wel te komen. En jij opent ook met een statement landelijk al een begrip. Hè? Dus Ik lees het in kranten, recensies, het wordt als tip, jong. Oké, nou ja, mooi. Ja, dankjewel. Dat de Willem de Vries dat zegt natuurlijk. Dat is al wat. Oh, hou op. Nee, maar je hebt wel wat del zet. Complimenten. Dankjewel. Nou, kom je ook? Ja, ik kom zeker del. Oké, mooi. Ja, goed. absoluut. En ik heb zelfs een kaartje van mijn dochter gekocht. Oké. Ja. Ja, je brengt het alsof dat heel bijzonder is. Ja, maar die is nog maar heel jong. Ik zei, als het ergens heen en meisje naar de Welcome to the Village. Ik bedoel, het is een compliment. Nou, Ian denkt, ze maakt nog een weekend een squal en dat ze net slagen, dan Oh ja, precies. de meisje net. Gaat hij op ticketswap? Ja, absoluut. Dus bij deze. Hey, hoe vind je ben je? Nou, we zijn vandaag begonnen met de eerste grote dingen te droppen in de Groene Ster. Dus de routes voor de rijplaten uitstippelen. En ja, dus de opbouw is begonnen. Dus no turning back. Ja, dan komt het bot dichtbij, hè? Ja, het komt wel dichtbij. Het is over een week, precies over een week beginnen we. En het is echt, deze periode is heel spannend gewoon. Maar wat wel prettig is, ik heb gewoon ook bijvoorbeeld best wel tijd om hier eventjes heen te komen en met jou te kletsen. Dus het gaat wel goed of zo. Ja, we zijn wel ontspannen allemaal. Ja. Voor de mensen die het volledig mist, houden we het uit de volpubliciteit. Welcome to the Village. Nou, het is natuurlijk een festival wat op beleving draait, wat meer is dan alleen de muziek. Ja. Vertel even, wat je meer al hier? Nou ja, goed, dus sowieso die muziek, hè, dat draait natuurlijk wel in de kern daarom, want we hebben 85 acts van over de hele wereld. Maar we maken eigenlijk het programma op, je zou kunnen zeggen, 3 lijnen. En de andere 2 lijnen zijn design en de andere is eten. En dat eten is al heel aardig, omdat wij twee keukens eigenlijk hebben, foodcourts hebben, waar in totaal iets van 25, 30 pachters staan. En bijna al die pachters die komen hier uit de regio en serveren lokale producten. Nou ja, dus op die manier eigenlijk wat we proberen te doen met Welcome to the Village is onze eigen voedselketen zo logisch mogelijk te maken. En ook gewoon laten zien dat je daar super lekker kunt eten uit eigen regio. Mijn eigen kook, hè? Ja. Nou ja, ze is geen koe meer op dit moment. Ze is al net meer? Nee. Nou ja, goed. Nee, Janneke, die is, onze koe heet Janneke. Heette Janneke, moet ik zeggen. Die is opgegroeid bij boer Jaring. En boer Jaring is een soort van de voorbeeldboer van hoe je dat aan je kinderen uitlegt. Want hij boert heel erg natuurlijk, zonder rare toevoegingen, geen medicatie enzovoort. Koeien lopen 10 maanden per jaar in de wei. Janneke was uitgekozen om opgegeten te worden op het festival. En het aardige is dat je uit 1 koe blijkbaar 1400 nog meer maaltijden kunt halen. Ja, en daar kwamen we dus achter, of Willem Schaapsma kwam erachter van Eindeloos, die kwam erachter bij het uitbenen dat het echt een hele goede koe was. Dus hij heeft meer dan 1400 maaltijden. En hij is, nou ja, ik durf wel te zeggen, de beste kok van Friesland. Dus dat eten wordt super lekker ook. Ja, ik ben benieuwd. Ik kom absoluut del. Ik zit mijn dochter onderrieden. Die mij dat eten. Even qua muziek. Ja, even een goede naam. Typhoon. Fantastisch. Hoe ga ik net uit te lezen? Wat ik zelf persoonlijk heel te gek vind. Deus trouwens. Al jaren mijn favoriete bands. De Belgen komen. Maar Deus doet net alleen een optreden. Die gaan hem echt een beetje bij die programmering belutsen. Hè? Ja, en dat doen we wel vaker hoor. We programmeren heel veel samen. En dat eigenlijk al het programma wat we doen, dat proberen we zoveel mogelijk samen te doen. Want ja, dan kun je misschien een beter programma maken. Maar sowieso heb je veel meer mensen betrokken bij je programma. Deus hebben dat ook gedaan. We hebben hun gevraagd om het beste eigenlijk uit hun eigen scene mee te nemen. En ze hebben 3 bands meegenomen. Waaronder Soldier's Heart, Pomrad en Ustin. Dat zijn best wel nieuwe bands. Maar als je daar eventjes 5 minuten naar luistert, dan snap je al waarom juist Deus dat heeft meegenomen uit het eigen following, zeg maar. Dus dat is heel erg mooi dat zulke bands en wij niet alleen maar omhoog kijken naar een soort van scene-leider, dus Deus in dit geval, maar dat zij ook kijken wat er om hun heen gebeurt en dat zij de talenten daaruit weten te plukken. Ja, dus dat Deus, misschien vind ik zelf het programma wat ze meenemen nog wel interessanter dan Deus zelf. Zou ik zeggen. Dat is goed, want dan kun je het al je combineren natuurlijk. Ik ga een paar naam nemen. Neem nog een paar naam waar Toef zelf van zei van wauw, dat was wel helemaal te gek. Nou, ik denk Jack Bottleneck is natuurlijk één, hè? Daar kun jij misschien wat meer over vertellen. Ja, nou, nog maar stoer, maar goed, een van de Coming Friese singer-songwriters, zeer authentiek, goede plaat, komt er in september pas trouwens. Leuk dat je hem programmeert, die zal op de snij, maar hebben we nog meer?
Ja, we hebben nog meer. We zitten, kijk, het is best wel internationaal. Dus Villagers hebben we, ik moet even nadenken hoor. Orange Goblin voor de wat hardere muziekliefhebbers. Lonely Camel. Nou ja, kijk maar eventjes op de poster, er staan 85 namen op. Wat best wel aardig is dit jaar, we maken dus ook een programma bijvoorbeeld samen met Nocturne, wat een Leeuwarden dancecollectief is, maar ook met Subsonic. Het derde is Malfunction, dat komt ook uit Leeuwarden. En zij hebben samen een hele goed danceprogramma samengesteld. En waardoor we kunnen dus op zaterdag en vrijdag kunnen we echt tot best wel laat doordansen in de Groene Ster. Met hele goede DJ's als Tom Trago, Boris Werner en zulke soort lui. Dus het is best heel erg divers, maar de kwaliteit staat iedere keer best wel vooraan. Zeg maar. Hij maakt nog een soort van thema, het dorp, hè? Ja, welcome to the Village, hè? De naam zegt het al. Ja, de dorpse metafoor, dat komt eigenlijk een beetje neer op hoe we werken. Hè? Dat hele bijvoorbeeld het eetverhaal, dat is, voor ons is het logisch werken. Want volgens ons in een dorp, dan ken je elkaar, dan help je elkaar en dan zorg je samen dat je dorp een stukje leuker wordt of een stukje beter of een stukje duurzamer of iets slimmer wordt. Nou, en eigenlijk misschien ook wel op die lijnen werken we heel erg samen. Dus met ondernemers, maar ook met kennisinstellingen, met ons publiek, met artiesten, om ervoor te zorgen dat we eigenlijk met vrienden dat we dat 3-daagse dorp bouwen. Want dan kunnen we het dorp nog mooier maken dan dat we het zelf hadden bedacht. Village, camping, lekker leven, lekker eten. 84 acts, er is van alles te doen. Vafke, ben er nog kaarten? Ja, er zijn nog kaarten, zeker. De mensen die nog willen komen, moeten wel echt nu beslissen. De zaterdagkaarten zijn bijna op. Er zijn nog weekendkaarten. Voor vrijdag en zondag zijn er nog genoeg kaarten. Maar dus zaterdag is de populairste dag. Weekend zou ik aanraden, want dan heb je gewoon de leukste beleving. En de komende dagen, reizen, druk. Ja, best wel. Het is allemaal heel saai werk hoor. Ik zit achter mijn bureau en ik ben aan het mailen met iedereen. Maar het echte werk gebeurt natuurlijk in de Groene Ster. Daar worden de podia gebouwd en daar wordt ook dorp gebouwd. Dorp is eigenlijk een plek waar dus die eerder genoemde kennisinstellingen, uitvinders, muzikanten, kunstenaars met elkaar samenwerken. En met als onderwerp een aantal heel concrete uitdagingen. Bijvoorbeeld, hoe kunnen we ons energieverbruik verduurzamen. Zulke soort dingen. En dat is dus mensen die zouden ook nu naar de Groene Ster toe kunnen gaan. Nee, ik bedoel volgende week naar de Groene Ster kunnen gaan in de opbouwweek. En dan zie je dat daar al een soort van enclave is van mensen die daar aan het werk zijn met de toekomst eigenlijk. Ja. Leuk man, ik ga er al zin hoor. Nou, week vrij trouwens ook meer in dit programma oer dat Welcome to the Village Festival. Kaarten binnen nog, net al te volle dus. Koen, heel veel succes. Leuk dat je er even wierst. Dankjewel. Ik stuur mijn dochter daarheen na je week, maar ik kom eerst zelf even inspecteren. Is dat een goed plan of net? Ik zet bier ook uit. Ik moet wel zien wat de band te lonen komt. Nou? Best. Okay. Dankjewel jongen Koen. Join op de site Welcome to the Village komt al in woord. Wij gaan eerst terug met het Nij.